schitterende terrein van Kasteel de Haar is deze dagen de plek waar het evenement Italië plaatsvindt. Veel lekkere hapjes, veel leuke vakantiedoelen en ontzettend veel gezellige mensen. Gaat u mee? En welke mooie dingen ga ik hier zien? Alles. Alles natuurlijk over Italië. Nou, op de achtergrond de Italiaanse muziek. Daar begint het mee. Daar geven we een welkom aan alle bezoekers. Daarna treft u auto's. U treft reizen. Uiteraard de food en gastronomie en wines mogen niet missen. Maar u kunt u ook gaan treffen mode, design, inrichting. Nou, noem maar op. Alles wat Nederlandse mensen van Italië houden, kunt u hier terugvinden. Grazie. Het is voor mij een genoegen en ik zou zeggen a tutti quanti, benvenuti al castello, benvenuti all'Italia evenement. Quando le dissi che la volevo amare, mi chiedo un bacio e la mostruo. Marina, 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 ti vorrà più presto sposare. Marina, Marina, Marina. Een klein beetje maar, want ja, het is voor op de camera. Gemaakt van de Alianico druif. Dat is van oorsprong een Griekse druivenras. En een rosato. Dat is heel lekker. Lekker, heeft een beetje een toon van aardbei. Elk gebied in Italië heeft zijn eigen specifieke druivenrassen. Dus wij maken echt een hele goede selectie of een hele specifieke selectie van wijnen gemaakt van specifieke druiven, alleen maar van dat gebied. En is dan een voorkeurgebied van? Nee, wel onze voorkeur is echt lokale druiven. En met de specifieke kenmerken en karakters van het gebied zelf. Dus de mineraliteit, vocht, lucht, de grond is heel belangrijk. Invloed van de zee, natuurgebied. En dat geeft allemaal weer hele specifieke smaken. Dus de wijn uit het zuiden kunnen heel goed tegen de warmte en de hitte, hebben veel minder vocht nodig in tegenstelling tot de druiven in het noorden. Wat vindt u ervan? Ik vind het heel erg leuk, maar ik kom speciaal voor mijn zus. Want die heeft een bed and breakfast in Italië. En daar ben ik nu, sta ik nu voor, dus daarom ben ik hier even. Maar u hebt vast nog wel andere dingen bekeken hier. We hebben al heerlijke koekjes gezien, we hebben pizza's gezien, van alles. Mooie kleding, mooie tassen, voor elk wat wils. Genieten dus. We genieten volop. Italy, we come from Naples. We are Masserie del Vesuvio. We come from Vesuvius, that's a vulcan, and our products are from Vesuvius. Tomato, particularly tomato, pomodorino del Pienolo del Vesuvio DOP. Naast alle lekkere dingen, hapjes en drankjes die ik hier heb gezien, ook nog een stukje cultuur. Ja, kunt u daar wat over vertellen? Jazeker, wij zijn Dante Alighieri. Dat is een vereniging die heeft 12 comitati in Nederland. En daarbij kan je Italiaans studeren. Voor beginners, gevorderden, alles tussenin. Soms ook conversatielessen en we geven lezingen. Nou, we geven niet alleen lezingen over allerlei Italiaanse onderwerpen, over lekker eten, maar ook over eilanden, over steden, over literatuur, over opera. Nou, allerlei soorten onderwerp. Ja, en hopelijk dat er sommige mensen geïnteresseerd worden om Italiaans te studeren bij ons of elders. Het is namelijk ontzettend leuk om te doen. En het brengt je meer dan je denkt. Oh, mia bella amora, non mi lasciare.